Het was echt een klap in ons gezicht, ook voor onze inzet die we afgelopen jaar toch geleverd hebben. Op 13 mei werd door de gemeente Sluis en veiligheidsregio Zeeland bekendgemaakt dat ze het advies gaan geven om de brandweerkazerne in Cadzand te sluiten. Een besluit die bij de vrijwilligers van de betreffende post behoorlijk onverwacht kwam. Het is ook heel frappant dat er 2,5 jaar geleden glashard gezegd is dat de kazerne niet kan sluiten, dat de post moet blijven bestaan. En dan nu dit nieuws, dat komt ook voor de ploeg heel hard aan. Ook vooral omdat er toen nooit afspraken over gemaakt zijn, over de tijdsduur of hoe het ingekleed zou worden. Het voornaamste argument was die van een tekort aan vrijwilligers. Er zouden namelijk maar 3 actieve brandweerlieden zijn. Maar volgens Jonathan ligt dat net iets anders. We zijn nu nog met 4 vaste mensen en er zijn 2 mensen in opleiding en er zijn 2 mensen die echt gemotiveerd zijn om ons te komen versterken. Dus die ook echt een steentje willen bijdragen en ondertussen zijn we ook nog in gesprek met een 4-tal mensen die ook aangegeven hebben ons korps te willen komen versterken. Dus we dachten, we klimmen eruit. Het was heel moeilijk, maar nu hebben we weer hoop en perspectief. En dan zeggen ze, nee, we gaan het sluiten. We staan er voor onze medewerkers, voor onze burgers, voor de toeristen. Maar ook zelf staan we er ook graag natuurlijk om iedereen van dienst te kunnen zijn. Om extra steun te vinden is er een petitie gestart die inmiddels fysiek en online al meer dan 1500 keer is ondertekend. Maar ook vanuit de politiek hopen ze steun te krijgen om de beslissing om te kunnen draaien. Als ook dat er volledig komt, is de ploegleider hoopvol dat een doorstart mogelijk is. Ik denk wel, als je de artikels leest van de vakbond, die liegen er niet om. Het brandweerkorps Cadzand is gewoon nodig. Dus ik zie daar nog wel potentie om toch een doorstart te mogen maken. Het is, door heel Zeeland is het moeilijk. Overal in heel Nederland zijn brandweerposten die hebben gewoon moeite om mensen te vinden. En het ging nu net juist weer beter. Dus als je dan zegt van we sluiten het, omdat we geen vertrouwen in de toekomst, ja, dan wat maakt ons dan anders dan andere posten? Mocht op 10 juli worden besloten dat de kazerne daadwerkelijk dicht moet, lijkt het voor de vrijwilligers in Cadzand lastig te worden om verder te gaan bij de brandweer. We zijn een heel hechte groep. We staan er ook voor elkaar. Dus dat was voor ons ook echt nog een open vraag. We moeten kijken dat die beantwoord gaat worden. Ik kan niet naar een andere post, want als ze binnen 4 minuten worden geacht zijn weg te rijden. Nou ja, Oostburg ben ik in 7 minuten als ik heel snel ben. Brescia is nog langer. Dus voor mij is het dan klaar. Dan ben ik geen brandweerman meer.